Goeie. Juli en augustus ben in Friesland altijd de man dat er om raak historisch en culturele evenementen georganiseerd worden. Nu leidt het ongeluk wat er badde met een ballon in de hoeve een grut skaat door deze periode, waarin de Jouster ballonfeesten centraal stenen. Dit wie even letter. Je kan je net voorstellen wat er badde door die wievlaag op de delkomende ballon te landen kwam, injendeerde en een tal verwoenen. Dat zei genoeg. Een eeuwig litteken. Het wie een grutte ballon, maar dat zou je net. Een ballon is ommers heeg in de lucht. Ja, we zien dat is onder de grote kant weer, maar hoe groot dat kennen wij van een grung net zien. Maar als er 34 lui in het bakje stenen, die het alle jaar vertreien en hoe de ranen schermatten, dan weet je zeker dat dit een vette ballon weer. En met alle respect voor de slachtoffers, maar waarom moet alles wat je doet in uw land, in uw meerskip, altijd weer onbiediger worden? Afzien van het economische aspect, hè? Eén keer vleeren met 30 mensen smiet meer op dan 6 keer met 5. Maar er zit ook wat grutskes bij. Zo mij hier eens een ballon van formaat sturen. En die man hoort verschrikkelijk goed, dat zal zonder mis zou wezen, maar zoveel keer grutter is 2 keer zo gevaarlijk. En we leven in een periode dat alle waarsomstandigheden verdubbelen, dus dit wie in het kwadraat. We leven in een veiligheidsregio. Voordat ik moet barren in de provincie, moet er een jaar lang gediest worden over de veiligers. Mierenneuken ambtenaren willen eigenlijk liever dat alle 1200 tretjes zwemvesten van de scootjesielers testen voordat het scootjesiel nu eindzet. Alles moet goed regelen wijzen om de veiligers te garanderen. Er zal zonder mis allerhande onderzoeken komen over dit geval. Ik dat ze op een dag dat het windstil is, dags een dikke windpoester krijgen op het stuit van de landing. Ik ben benijd hoe ze dat onderzoeken zullen. Ik kan altijd al zijn dat ik nooit in zo'n ding stappen zal, net citeerde die mooie verhalen over het schaarje van Friesland vanuit de lucht. Maar het veiligste is dat volle meer mensen mij volgen.